Het van Rossum. Kunt u mij horen? Zo, welkom Maarten. Dankjewel. We hebben veel te bespreken. Ik begin eventjes met de binnengekomen post, als je het goed vindt. Ja, zeker. Dat is wel digitaal binnengekomen. Er zijn verschillende vragen binnengekomen naar aanleiding van het vorige gesprek. Ik stel voor dat we dat eventjes eerst bespreken. Laten we dat maar even afhandelen, ja. Ja, dat is een vraag. Ik weet even niet wie dat heeft gesteld, maar ik heb hier wel het overzicht van de vragen. Is iemand die zegt van, rookt Maarten van Rossum nog? Nee, ik rook al meer dan 20 jaar niet meer. Want het was iemand die had naar de Van Rossums gekeken en die zag dat volgens mij familieleden van jou wel nog roken. Ja, dat klopt. Mijn broer en zus rookten beide nog toen deze serie gemaakt is die nu wordt uitgezonden. Of is uitgezonden. Maar mijn zuster is ondertussen in een ziekenhuis terechtgekomen met longemfyseem afgelopen zomer. Dat is precies een jaar geleden. En mijn zuster rookt nu al 1 jaar niet. Ik rook dus al 20 jaar niet, maar en mijn broer rookt lustig door. En de persoon die wil ook weten waarom je dan gestopt bent met roken? Oh, dat is een interessante vraag waarop een langdurig antwoord mogelijk is. Ja. Ik rookte eigenlijk relatief veel, maar eigenlijk altijd laat op de dag of in de loop van de nacht. En wat mij opviel was dat ik, als ik op was gestaan, ook toen al stond ik laat op, dat mijn eerste sigaret in combinatie met een kop koffie, dat die mij helemaal niet meer smaakte. Dat ik steeds geneigd was om die eerste sigaret uit te stellen. Je vond het niet meer lekker? Dus de eerste sigaret kwam later en later en later. Vond ik het niet meer lekker? Nee, zo is simpel lag het ook niet. Want als ik s'nachts dan wat werken was opgehouden en een glaasje wijn had ingeschonken, toen nog rood, dan had ik wel zin in een sigaretje. En dan rookte ik vaak toch nog een hele massa sigaretten voordat ik naar bed ging. Maar dus die aarzeling met die eerste sigaret heeft mij toen doen besluiten, wel aangezet door mijn huisarts. Die zei, ja, als je nou eens een keuze maakt tussen drinken en roken. Als je nou eens één of het ander. Nou, daar heb ik al lang over nagedacht. En toen dacht ik, nou, dan toch maar, omdat ik toch al die eerste sigaret... Ik verlangde ook niet, hè. Je hebt echte rokers, nou, die worden wakker en het eerste wat ze doen is hun ding opsteken. Maar daar had ik helemaal geen last van. Dat lijkt vrij smerig, die eerste sigaret. Want dat hoor je wel vaker, dat mensen inderdaad het missen als ze niet meer roken. Ja, precies. En nou, toen heb ik dus even nagedacht. Toen dacht ik, oké, ik stop met roken. En ik zag er wel tegenop, want je hebt allemaal van die rare idefixen dat je niet meer kunt schrijven als je niet rookt. En je hele leven uit de rails loopt als je niet meer rookt. En dat het zo'n onderdeel is van je hele existentie. Maar dat bleek eigenlijk helemaal niet zo te zijn. Ik was er in een week vrij grondig vanaf. Okay. Ik ben niet meer teruggevallen. Ik heb er niet van gedroomd. Het was eigenlijk vrij probleemloos. Ik moet erbij zeggen, ik was in het verleden al met enige regelmaat gestopt, maar dan stom genoeg weer begonnen. Juist. Dus ik zou ook tegen de luisteraars willen zeggen, als u een week zonder sigaretten kunt, kunt u ook de rest van uw leven zonder sigaretten. Ben je wel meer gaan eten? Je ziet ook wel eens dat mensen... Geen idee. Nou, ik ben sowieso in de afgelopen 30 jaar steeds dikker geworden. Dus, Ja, dat hoort een beetje bij de leeftijd natuurlijk ook. Hè? Maar ze zeggen wel eens, ja, als je dan het ene niet meer kunt, dan ga je kijken, nou, ga ik wat meer eten. Want dat... In mijn herinnering? Nee, in mijn herinnering niet. Ik weet niet of dat klopt, want ik heb het niet genoteerd allemaal. En je weet, je herinnering is altijd wat rozeriger dan de werkelijkheid. Dus dat durf ik niet te zeggen, maar ik heb het in al die 20 jaar niet gemist. Nee. Oké, nou dat is een helder antwoord lijkt mij. Merk je trouwens wel de voordelen nu van niet meer roken? Nou, het gekke was dat ik dacht, weet je wat, als ik nou niet meer rook, dan ga ik al dat geld wat ik normaal in die sigaretten stak, ik geloof wel 5000 gulden, het was nog net in de guldenstijd natuurlijk, hè, de euro kwam een jaar later geloof ik, 2 jaar later. Ja, ik ga al dat geld op een aparte rekening zetten. En dat loopt lekker op. Nou, na 2 jaar heb ik al 10.000 euro uitgespaard. Had ik dat maar gedaan. Want het idee was dat ik dan na enige tijd, wanneer een substantieel bedrag zou zijn opgebouwd op die aparte rekening, dat ik dan iets belachelijks zou kopen. Zoals? Een leuk sportwagentje of zo. Of een geweldig schilderij. Of nou ja, iets wat je normaal gesproken niet zou doen uit de burgermans portemonnee. Maar ik heb het niet gedaan. Dus ik moet ondertussen, dus als het toen 5000 gulden was, laten we dat even afronden op 2.500 euro.
Ik heb nu 20 jaar niet gerookt, dus dat is 20 keer 2 en dan ben je ook al 50.000 euro heb ik al uitgespaard. Dat is misschien wel een goede trigger voor mensen die nog willen stoppen. Ja, vooral als ze een beetje gekke plannen hebben. Ze willen een sportwagentje kopen. Dus als ik het nu zou besteden, zou ik zo'n driewieler Morgan sportwagentje kopen. Ja. Een andere vraag gaat over wat in het vorige gesprek, in de vorige podcast is gezegd. Namelijk, daar zei je op een gegeven moment, dat ging over social media. Facebook moet verboden worden. Ja. En er is iemand, ik denk dat we daar nog een keer een hele aflevering over kunnen maken. Maar deze persoon die is benieuwd naar de motivatie. Waarom moet het verboden worden? Omdat het een gevaar is. En met enige regelmaat is gebleken dat Facebook op een zeer grote schaal misbruikt wordt. Bijvoorbeeld door Russische hackers of zelfs lui die actief zijn vanuit Rusland op Facebook, om bijvoorbeeld de Amerikaanse verkiezingen te corrumperen. Dat is in 2016 gebeurd. Ik lees overal dat dat nu weer gebeurt. Dat ze ook trouwens andere verkiezingen in democratische landen saboteren. Maar je kunt ook op Facebook kun je ook een heel leuk groepje beginnen met lui die in de loop van de avond in het park mensen vermoorden. Want er is geen enkele vorm van controle op. Dat is het probleem. Je kunt ook een antisemitisch strijdgroepje vormen. Het is een baaierd van propaganda, van complottheorieën, van nepnieuws. Het is in feite een immense afgrond van ellende op Facebook. Ze doen wel steeds meer om dat te voorkomen. Ja, daar blijkt in de praktijk toch vrij weinig effectief tegen te worden opgetreden. Nou, als er bijvoorbeeld een nepbericht of als er een uitspraak door Trump bijvoorbeeld wordt gedaan, dan zet Facebook daar wel bij. Dit is niet te controleren of dit is een mening. Ja, ik ben daar niet zo diep van onder de indruk. Facebook heeft een hoop ellende al aangericht en ik zou het liefst hebben dat het verdween. Dat geldt eigenlijk ook voor Twitter. Ik zie er het voordeel absoluut niet van in. Maar het is een miljardenbusiness. Ja, dus het verdwijnt niet. Ik kan zoveel hopen en ik kan zoveel idealen koesteren. Nou ja, misschien kan Rutger Bregman er iets aan doen. Hè? De meeste mensen deugen, dus ik zou zeggen als al die deugdmensen nou eens op zouden houden met op Facebook te zitten. Dat zou al enorm helpen, want dan is het niet voor meer een fijn verdienmodel. Sander Schimmelpennink had van de week bij Op1 wel een goede uitspraak. Die zegt van, in het normale leven kun je niet anoniem over straat. Je kunt niet bij wijze van spreken met een zak over straat, dat niemand je ziet. Op Twitter kun je dat wel doen. Je kunt anoniem Maarten van Rossum een geweldige klootzak vinden. Ja, nou goed, je weet dat dat op grote schaal gebeurt. Dat zijn allemaal Joop uit Brabant en die kan dan schrijven wat hij wil. Heel interessant is dat het OM nu een zaak heeft tegen een hele reeks van mensen die doodsbedreigingen hebben geuit aan het adres, ik meen, van een columniste van de NRC. Ik geloof wel 40 mensen die daar voor de rechtbank staan. En de krant had gisteren een lijst van de mensen die dat gedaan hebben. En als je nou een lijst zou moeten opstellen van losers, als wij samen zouden moeten besluiten, we gaan losers op een papier, want wie zijn er losers in onze samenleving? Nou, dan heb je die lijst. Het had ook iets droevigs. Dat is mensen kennelijk die maatschappelijk in allerlei opzichten de boot hebben gemist, ofwel begrijpen dat ze vanuit een uitzichtloos baantje dat het nooit meer iets zal worden. En dan lucht dat op of zo? Kennelijk. En goed, dat zijn allemaal dat alle zwarten vermoord moeten worden. Maar zou het stukje even moeten teruglezen, NRC van gisteren. Ja, Hugo de Jonge die was natuurlijk in Rotterdam een tijdje wethouder. En toen had hij ook al te maken met anonieme dreigementen. En toen zei hij, toen heb ik geprobeerd om die mensen op te zoeken. En dat is in een bepaald aantal gevallen ook gelukt. Ja, dan zeggen ze dat ze niet zo bedoeld hadden. Ja, maar toen zei hij dus, dan wordt het verdriet achter die mensen wordt vaak zichtbaar. Ja, precies. Dus daar zit wat jij ook zegt. Ja, het is heel treurig. Het zijn mensen die psychische stoornissen hebben. Het zijn mensen die een strafblad hebben. Dan gaat de telefoon weer. Ja, altijd wat. Het is altijd. Oh, ik weet niet wat dit is, maar ik zal hem even opnemen. Daar nemen we hem even op. Dan kijk ik nog even naar de post. Met Van Rossum. Mag ik u of aan het eind van de middag of vanavond even bellen? U kunt zelf ook vanavond even bellen als u wil. Bel maar, kan dat? Want ik ben in gesprek. Ja, anders probeer ik het morgen wel. Vanavond moet ik ook nog weg. Oké, probeer het morgen even. Dat is ook goed. Ja, dank u wel. Dag. Maar het is ook zo dat bijvoorbeeld op dit gesprek, hè, als dit gepubliceerd wordt, dat er dus heel veel mensen inderdaad anoniem reageren. De vorige keer ging het bijvoorbeeld, er is ook nog iets wat in de post binnenkomt, maar dat zijn te veel reacties om mee te nemen. We hebben het over de Democraten gehad. Er zijn mensen die zeggen, ja, Van Rossum moet ook eens kritisch kijken naar de Democraten. Want dat nu Trump aan de macht komt,
dat is ook de schuld van de Democraten. Nou, dat soort reacties komen binnen en dan noem ik het nu nog, vertaal ik het heel netjes. Ik zou zeggen, primair is dat we kritiek hebben op de Republikeinen die in allerlei opzichten deze ellende gecreëerd hebben. Dat jammer genoeg de Democraten daar vaak steun aan verleend hebben, zeker in het begin van van dat hele neoliberale beleid. Dat is waar, maar dan zou ik toch zeggen... Kijk wie het gedaan heeft. Ja, ja, ja. En dit is natuurlijk een klassieke klacht. Laat ik die meneer of die mevrouw die daarover klaagt nog even duidelijk maken. Dat de onbeschrijfelijke ellende waarin de Verenigde Staten verkeren. En in het bijzonder het politieke systeem van dat land. Wat we altijd zo bewonderd hebben. Maar wat nu in feite een blok aan het been van het federale beleid blijkt te zijn. Dat vrijwel met uitsluiting het product is van republikeins beleid. Okay, dat is heel wel bewust republikeins beleid. Maar het punt wat ik eigenlijk wilde maken is dat die mensen dus ook anoniem reageren. Ja. En schelden. Waarom zou je in dit geval anoniem reageren? Nou, dat zou je die mensen dus moeten... Maar raakt het jou nog, dat soort reacties? Of heb je er last van? Ze zijn vaak ook wel een beetje komisch. Hè? Ik weet wel de allereerste keer... Ik schreef toen nog een column voor de grote provinciale dagbladen. Onder andere ook in de Zeeuwse Courant. Dat was een onderdeel van dat team, zou ik maar zeggen. En toen las ik voor het eerst onder mijn column, want die kon je ook al, dat was al digitaal, dus dat was al denk ik 20 jaar geleden of zo. En daar las ik voor het eerst Van Rossum moet dood. En toen, daar schrok ik. Ik dacht, Van Rossum moet dood? Ik bedoel, deze meneer of mevrouw, anoniem, vanzelfsprekend, altijd anoniem, het zijn geen helden in het algemeen. Die heeft dus na een braaf stukje mijnerzijds, het zal wel anti-Fortuyn zijn geweest of zo. Ik was geen vriend van Fortuyn, nog steeds niet trouwens, al zit hij misschien in de hemel. En je leest dat stukje en je zegt, daar ben ik het niet mee eens. En dan zeg je dat de schrijver dood moet. Dat is toch wonderlijk, hè? Dat is een hele wonderlijke reactie. Nou ja, daarvoor staan die 40 mensen nu voor het gerecht. Omdat ze dus voortdurend doodsbedreigingen uit. En het OM heeft, denk ik, dat wel een terechte overweging. Op een goede dag moet je daar een streep trekken. Ja. Je kunt niet de hele dag bezig zijn met Jan en allemaal met de dood te bedreigen. Nou is bekend, dreigers zijn geen daders. En ook als je die lijst van die personen ziet, denk je, jongen. Weet je wat je vertelde over Jure de Jonge? Wat een losers zijn dat. Ja. Wat ben je trouwens sowieso een onbeschrijfelijke loser als je anoniem twittert of anoniem... Maar kun je je voorstellen dat het oplucht? Nou, dat is wel een merkwaardig soort opluchting dat je anoniem iemand uitgescholden hebt of met de dood hebt bedreigd. Ik vind het al heel vreemd. Ik heb nooit de indruk of liever gezegd de wens gehad om iemand met de dood te bedreigen. Nee. Na 3 minuten al genoeg van dat slappe linkse gelul. Dat is ook een reactie die binnengekomen is. Ik zou zeggen, waarom heeft die man dan 3 minuten geluisterd? U kunt het uitzetten, maar sterker nog, weet u waar u aan leidt? U leidt aan een heel bekende ziekte. U vindt het heerlijk om u te ergeren. Ja, u dat vindt is wel het lekker. Heerlijk om alsmaar te denken, ik heb gelijk en die stomme Van Rossum die heeft geen gelijk. Hè? Dat is het. Dus u bent expres blijven luisteren omdat het u ergerde. U geniet van uw eigen ergernis. Hè? Ja. Ongetwijfeld ook anoniem. Dan nog eventjes, want er komt nog heel veel post binnen. Mochten er reacties zijn, dan kunnen we ze de volgende keer weer bespreken. Dus laat ze vooral achter onder deze podcast. Een andere reactie, die is op Radio 1 besproken. Daar zat onder andere Vincent Bijlo. De recensent van het Algemeen Dagblad. Heeft altijd aardige stukjes over de radio. Ja, ik ken Vincent Bijlo heel goed. Precies, en daar zat ook een jongen van de Volkskrant en volgens mij Misha Blok. Zat daar. En die bespraken deze podcast. Maar een van de reacties die zij gaven was... het is interessant om per podcast dus 1 onderwerp te bespreken. Want dan kun je ook wat meer de diepte in. Ja, daar zit wel wat in. Dan kun je iets gestructureerd. Exact. Dan kun je natuurlijk iets zeggen in plaats van dat warrige gesprekje wat wij voeren. Daar heb ik wel begrip voor. Precies. Dus dat is wel een goede reactie. Ik vond het trouwens ook een grappig concept dat je dus in een podcast weer een andere podcast gaat bespreken. Ja, dat is wel vrij curieus. Ja. Maar Michiel Vos, die had een aardig onderwerp. En dat vond ik wel mooi om hier te bespreken. Dat gaat namelijk over belastingen. Je hebt namelijk een stelling geponeerd een tijdje terug volgens mij. Ja. Hoe meer belasting er betaald wordt, hoe gelukkiger de mens is. Hoe gelukkiger de mens. Dat klopt. Wil je dat eens uitleggen? Nou, daar is goed empirisch bewijs voor. Er is natuurlijk onderzoek naar landen waar mensen tevreden zijn over het land waar ze in wonen. En waar de burgers tevreden zijn met het leven wat ze daar kunnen leiden in alle denkbare opzichten. En ja, welke landen blijken dat te zijn? Daar is heel omvangrijk internationaal onderzoek naar gedaan. Dat zijn altijd ongeveer dezelfde 10 landen. En dan staan altijd in de top staan altijd alle Scandinavische landen. Finland, Noorwegen, Zweden, Denemarken...
Nederland doet ook leuk mee. We staan meestal 6, 7, 8 zo op die plek. Zwitserland vanzelfsprekend, Canada, Australië. En dat zijn natuurlijk allemaal landen. Misschien Canada en Australië iets minder dan de eerder genoemde. Maar dat zijn allemaal landen met een relatief heel hoog belastingniveau. Stelfs deels hoger dan het Nederlandse belastingniveau, waar ook al veel over geklaagd wordt. Vooral door mensen natuurlijk die zoveel geld verdienen dat ze vinden dat ze daar te veel van aan de belasting moeten betalen. En dat komt, waarom zijn die mensen zo tevreden? Omdat dat staten zijn. En waarom zijn de belastingen zo hoog? Omdat staten zijn met een zeer omvangrijk sociaal vangnet. Dus als je iets overkomt, iets vervelends, dan wordt dat gecompenseerd door een of andere overheidsbeleid. Er zijn hele aardige voorbeelden hoe compenserend beleid in Zweden bijvoorbeeld eenoudergezinnen zodanig aanpakt, zodanig positief aanpakt, dat de effecten op de kinderen in eenoudergezinnen, dat die eigenlijk nauwelijks aanwezig zijn. Als je dat vergelijkt met effecten van eenoudergezinnen in de Verenigde Staten, dat is dramatisch slecht. Hè. Als daar vader of moeder wegvalt, dan heeft dat vaak heel vervelende, langlopende consequenties. Want de Amerikanen hebben natuurlijk in veel mindere mate een goed werkend sociaal vangnet. Ja. Daarom is het ook zo jammer dat natuurlijk de Nederlandse overheid, onder leiding van onze dominante partij, de VVD, natuurlijk voortdurend in de afgelopen 20 jaar geknabbeld heeft aan de randen van de verzorgingsstaat. Ja, nu ineens, afgelopen algemene beschouwingen, werd er ineens gezegd dat we een sturende, sterke overheid nodig hadden. Dat je denkt, eerst heb je 20 jaar de boel naar de kloten geholpen en nu ineens moet het anders. Dat vind ik wel een treurige zaak eigenlijk. Want op deze basis, niet waar, van het geluksgevoel, het tevredenheidsgevoel, laten we het maar zo formuleren, van laten we zeggen, de modale burger, moet je constateren hoe hoger de belastingen, hoe tevredener de burgers zijn. Omdat een groot deel van de levensrisico's waar we altijd overal mee te maken hebben, worden ondervangen door fatsoenlijk overheidsbeleid. Noem eens eventjes, maar je noemde al die eenoudergezinnen, noem nog eens een concreet voorbeeld. Want inderdaad, Scandinavisch. Ja, ziektekost is een klassiek voorbeeld, ja. Natuurlijk. Ja, als een van ons beiden een verschrikkelijke ziekte krijgt, dan word je in Nederland keurig behandeld. We zijn zelfs verplicht verzekerd in principe. Dat vinden Amerikanen ook als schandelijk, dat je verplicht verzekerd bent, want dat is dwang. Ja, ja dat is wel de manier om het behoorlijk te organiseren. En dan worden wij fatsoenlijk behandeld. Als je in Amerika bijvoorbeeld ziek wordt en je had een betrekking via de welke je verzekerd was en je verliest je betrekking en je wordt ziek en je bent niet verzekerd, dan ben je de klos. Ja. Je gaat failliet, je moet je huis verkopen en tenslotte eindig je dus ziek en wel in een bungalowtent onder een viaduct in Californië. Autoverzekering is denk ik ook een voorbeeld daarvan. Maar wat ik me afvraag wel, dit is voor ons de standaard, hè? Dus we hebben geen referentiekader. Je moet dus aan een Amerikaan die tijdelijk in Nederland woont, eigenlijk moet je Michiel Vos eens vragen hoe zijn reactie is op het Nederland waar hij nu een paar maanden heeft gewoond in vergelijking met de situatie in de Verenigde Staten. Die schrikt van de salarissen die wij maar tussen aanhalingstekens verdienen. Hij zegt in Amerika zou je in die functie dubbele verdienen. Ja, maar dan zou hij ook eens moeten vertellen wat hier allemaal wel goed georganiseerd is met die belastingen die we daarvoor betalen. Ja, maar ervaren wij het, hoe kun je meten of je inderdaad gelukkig bent door die belastingen? Nou ja, dat kun je alleen meten door naar internationale staatjes te kijken, waarin steeds blijkt dat de Scandinavische landen wel in het bijzonder steeds zeer hoog scoren op de tevredenheid van de burgerij in die landen. Ja, maar als ik hier de straat op ga en ik zal mensen vragen wat ze vinden van belastingen, dan zeggen ze, we betalen veel te veel. Ja, ik weet niet of ze dat zo gauw zullen zeggen. In feite is er ruim voldoende onderzoek waaruit blijkt dat 80% van de Nederlandse bevolking heel tevreden is en ook wel begrijpt waarom dat het geval is in Nederland. Dat er natuurlijk altijd een groep klagers is, dat is een onvermijdelijk proces. De klagers zijn ook vaak losers. Mensen die toch het gevoel hebben dat ze de boot gemist hebben op wat voor manier dan ook. Maar ze zouden zich moeten beseffen dat ze, als je de boot in Nederland mist, dat je in ieder geval op de kade, terwijl je de boot staat na te wuiven, wel een heel prettige koek en zoopie tent hebt. Ja. Zou het goed zijn om eens eventjes misschien een tijdje ergens in een land te wonen waar niet zo goed is? Ik heb er vrij regelmatig voorgesteld, laat de Nederlandse overheid aan alle Nederlandse burgers een soort mini-beurs verstrekken die al die burgers in staat stelt om een half jaar te wonen in een land naar keuze. Ik kan niet bommen wat het is. Maar daar moeten ze zich normaal houden aan de regels. Ze kunnen daar ook geen de miljonair niet spelen, dat kan niet. Ze moeten ook gewoon hun werk, ze moeten wel werken.
Hè? Waar het sociale vangnet wel minder is, niet in Zweden bijvoorbeeld. Ja, dat, ja, je zou, van mij betreft mag je ook naar Zweden misschien zeggen, wat is hier zo fijn, ik blijf in Zweden. En Scandinavische landen, zeker als je een blanke West-Europese immigrant bent, die staan te juichen als je binnenkomt. Dus dat, ook Noorwegen, dat zijn natuurlijk landen waar de lokale voortplanting heel magertjes is. Ja. Net als in Nederland trouwens. Maar Amerika, als je dat voorbeeld nou neemt, hè, waar dus eigenlijk niks geregeld Amerika is. Amerika is een fantastisch land als je miljonair bent. Amerika is een superland voor miljonairs. Ook als je het hele overheidsbeleid is in feite voor miljonairs, door miljonairs. Ik zwijg even van de miljardairs die er ook in grote aantallen zijn. Ik zwijg even van het heel sterk toegenomen inkomensongelijkheid in de Verenigde Staten. Maar voor de modale burger, laten we zeggen, wat is modaal in Nederland? 37.000 euro per jaar is in die geest zal het zijn. Misschien dat het nu iets hoger ligt, maar iets zoiets. Die kan heel wat beter in Nederland wonen dan in de Verenigde Staten. En die heeft in de Verenigde Staten een onzeker bestaan. Behalve als die misschien gemeenteambtenaar is in een provincieplaats in een van de nettere staten, dan oké. Okay. Maar dat zijn daar eerder uitzonderingsposities dan dat de situatie normaal is. Ja. Maar ik zou niemand aanbevelen die geen miljonair is, laat ik dat even voorop stellen, om naar de Verenigde Staten te emigreren. Maar trouwens, ook in Nederland zijn voor miljonairs hele prettige fiscale constructies. Ik weet niet, was het ook weer via de Cyprusboog of via de Cayman-eilanden. Mogelijkheden zijn ook in Nederland legio. Het is heel betreurenswaardig dat er geen mondiale fiscale harmonisatie is. Er wordt wel steeds kritischer naar gekeken natuurlijk, hè? Godzijdank wel, omdat Nederland natuurlijk een soort belastingparadijs was voor grootverdieners. Ja. Je weet dat de Rolling Stones, die hebben ook een brievenbusfirma aan de Herengracht ergens. Hè? Maar nog even naar Amerika, want is het niet aan de ene kant ook juist heel goed dat je die vrijheid hebt en dat je zelf kunt kiezen? Dat is allemaal wezenloos gelul. Dat is allemaal kletskoek. Dat Amerika daardoor dynamischer zou zijn, helemaal geen enkel bewijs voor. 0,0. Sterker nog, de Duitsers bouwen betere auto's dan de Amerikanen. En allerlei dingen die we in Europa stukken beter kunnen dan de Amerikanen. Als je nou iets treft in Amerika, is wat een shabby, verwoeste, oude troep het vaak is in Amerika. Hoe treurig het uitziet, wat waardeloos de kwaliteit van de infrastructuur is. De verwoeste bruggen, de gaten in de weg, het randebiele personeel van overheidsdiensten. Het is van een treurigheid waar je niet van terug hebt. Mm. Vandaar dat wij die kant niet op moeten. Nee. Amerika is juist een voorbeeld van wat je dus in een moderne industriestaat, een rijke moderne industriestaat, vooral niet moet doen. Niet. Ik las net een interessant artikel waarin staat, misschien is het mogelijk dat de Verenigde Staten het eerste moderne, schatrijke industrieland zijn wat zich ontwikkelt tot een failed state. Tot een land waar in feite de overheid de zaak volledig uit de vingers heeft laten vallen. Ik vond dat een heel interessante observatie, want daar zijn ze druk mee bezig om een failed state te organiseren. Is het realistisch dat daar nog verandering in komt? Want Amerika kijkt natuurlijk ook naar andere landen. Daar zal ooit verandering in komen, maar dat kan nog wel even duren. Ik denk dat het kantelpunt wat zou kunnen leiden tot verandering, dat nog even op zich zal laten wachten. Wat zou er moeten gebeuren om verandering te... Sowieso moeten de democraten natuurlijk een vrij ruime overwinning behalen, zowel in huis en als senaat als het presidentschap. Ja, als je het niet alle drie op een rij hebt staan, dan kun je het rustig vergeten. De republikeinen zijn totale nihilisten als het gaat om overheidsbeleid. Ja, maar goed, is dat voldoende? Want dan heb je de democraten aan de macht. Nou, dat weet ik precies. Dus dan krijg je nog een ontzettende, allerlei problemen om daadwerkelijk, denk aan de New Deal. Ook Roosevelt heeft grote problemen gehad om te realiseren wat hij wilde realiseren. En is aanvankelijk bijvoorbeeld systematisch tegengewerkt door het Hoge Rechtshof. Ja. Wat toen heeft geleid tot het fameuze courtpacking. Hij zei, oké, als die rechters dan niks willen, dan maak ik het court flink wat groter. We noemen wat helemaal nieuwe rechters dan. Daar was trouwens het Hoge Rechtshof zo diep van onder de indruk. Ze waren zo geschrokken dat ze toen ineens die maatregelen wel goedgekeurd hebben. Dus wie weet, is dat nodig? Maar dat is de politiek. Als je kijkt naar de inwoners van Amerika, denk je dat zij het willen? Denk jij dat zij meer een sociaal vangnet willen zoals wij dat bijvoorbeeld hebben? Er is vrij veel onderzoek gedaan. En als er daar iets uit blijkt, is dat wat de meeste Amerikanen willen niet fundamenteel afwijkt van wat de meeste West-Europeanen willen. Dat niet gebeurt, komt omdat het Amerikaanse democratische systeem, ik maak hier even de aanhalingstekens gebaar, omdat de Amerikaanse democratie voor geen meter werkt.
heeft helemaal niet de gewenste resultaten. Nee. Het is een volkomen ondemocratisch systeem. Dus je zegt eigenlijk wat het volk wil, dat gebeurt helemaal niet. Nee. Nee. Is het volk zich daar bewust van? Te weinig, veel te weinig. Omdat het volk natuurlijk altijd afgeleid wordt door de bekende culturele kwesties. Hè, want daar zijn heel veel natuurlijk rechtse populisten zijn meesters in het organiseren van zaken die in feite er niets toe doen. Zwarte Piet in Nederland, zal ik maar even zeggen. En die de mensen enorm afleiden waar iedereen boos van wordt. En dat komt aan allerlei twisten. En het is natuurlijk een heel simpele kwestie die iedereen wel zo'n beetje kan begrijpen. Maar het heeft natuurlijk niks te maken met sociaal-economisch beleid op langere termijn. Nee. Het gaat nu echt lekker regenen trouwens. Ja, het is lekker verkoelend na zo'n hete zomer. Hey, maar Amerika is duidelijk. Dat is eigenlijk de kant waar we niet op willen en ook niet op gaan. Zo is het. Maar is er ook nou een... want kijk, in de Scandinavische landen is het nog een tandje meer georganiseerd, zeg maar. Hè? Daar betalen ze ook nog wat meer belasting. Ja. Zit er een grens aan waarvan jij zegt, oké, dit is een goede verhouding tussen Als ik dat zou weten dan... Nee, maar je zou vergeet niet, het is niet alleen natuurlijk de inkomstenbelasting, maar we betalen natuurlijk op alle denkbare niveaus belasting. Als je benzine gaat tanken, betaal je 75%, dat is de fiscale prijs is 75%. En ik geloof dat een liter benzine kostprijs 15 cent kost of zo. Ja, maar de kinderopvang, je stipt het eerder al aan, dat is in Scandinavië toch wel goed georganiseerd. Ja. Volgens mij heeft Kaag het nu in haar verkiezingsprogramma genoemd. Ja, dat is heel terecht. Dat is heel interessant onderzoek. Dat kinderopvang zichzelf enorm op betaalt, maar op zeer lange termijn. Omdat er meer kinderen komen. En een van de grote problemen natuurlijk van de West-Europese landen is dat wij ons niet voortplanten. Hè? Daar vind ik ook dat die Thierry met zijn boreale mens, die Thierry had al lang getrouwd moeten zijn. Waarom heeft hij geen 6 kinderen? Dan doet hij er wat aan. Hij is verloofd, dus hij is op weg. Nou, dan moet hij nu wel, ik zou ook zeggen, maar laat hij nou eerst bij deze verloofde trouwen, 6 kinderen maken, scheiden, dan weer 6 kinderen maken met een nieuwe vrouw. Dan ben ik onder de indruk van de boreale mens. Nou, dan heeft hij nog een opgave te gaan. Maar is er een... Ik begrijp dat je daar voorstander van bent. Van hoe het in Zweden georganiseerd is met kinderopvang. Dat is goed. Ja, nogmaals. Er is overtuigend wetenschappelijk onderzoek. Wat aantoont dat als je geld in kinderopvang steekt. Dat krijg je dubbel en dwars terug. Maar dan 25 jaar later. Is het realistisch dat we dat hier ook gaan doen? Ja, met voor wat meer belasting? Ja, dat is wel realistisch, ja. Hoeft niet zo heel veel. Want je kunt wel wat schuiven met posten. Er zijn ook dingen waar je natuurlijk denkt van, nou, daar hoeven we in principe, wat kunnen we daar best wat minder aan besteden. Maar ja, ik zou daar wel een voorstander van zijn. Oké, en waar zit dan, kom toch weer terug op die vraag, waar zit dan wat jou betreft de grens? En ik Geen idee. Kijk, in iedere persoon schuilt, zoals je weet, schuilen meerdere personen. Dus ik ben, als het gaat om het denken over overheidsbeleid en het fiscale druk, dan kan ik daar heel goed abstract en objectiverend over nadenken. Maar ik geef grif toe dat als ik de naheffing krijg, dat ik wel denk, god allemachtig zeg, heb ik me daarvoor uit de naad gewerkt. Het gaat allemaal naar de minister van Financiën. Ja, dan ben ik precies. En dat is inderdaad het punt wat heel veel Nederlanders natuurlijk wel hebben. Corrigeer ik mijzelf altijd en zeg, nee Van Rossum, denk nou nog even nog een stationnetje verder na. Maak niet die fout van al die ongelooflijk kloterige Nederlanders die vlak over de Belgische grens wonen. Alleen om bij ons de fiscale druk te ontlopen. Wat ik van een onbeschrijfelijke triestheid vind. In feite op hetzelfde niveau als anoniem twitteren. Hè, dat je dus, terwijl je hebt gewerkt in Nederland. Je bent in Nederland naar school gegaan. Je hebt je hele leven. En dan ga je dus god beter het om iets minder inkomstenbelasting betalen. Ga je vlak over de Belgische grens wonen. Het is natuurlijk ook heel treurig dat die belastingen niet geharmoniseerd zijn in de EU. Maar je begrijpt, voordat we dat station hebben bereikt, dan ben ik al lang dood. Zouden we nog gelukkiger kunnen worden in Nederland? Nou, dat is knap lastig, denk ik. Dat zijn heel weinig landen in de wereld waar laten we zeggen, ik ga het steeds uit van statistische gemiddelden. Je hebt ongetwijfeld mensen die in Nederland doodongelukkig zijn, of bij de voedselbank lopen, of anderszins door de overheid in de problemen zijn gebracht. We hebben natuurlijk in de afgelopen jaren een reeks van situaties gehad waarbij in feite het uitvoerend apparaat van de overheid volledig uit de bocht gevlogen is. Ik hoef de voorbeelden niet te geven. Maar in algemene zin is Nederland een bijzonder aantrekkelijk land. Of dat nu het wegdek betreft. Hè? Ga een tijdje in België rijden. Maak een toertje door het Ruhrgebied. Dan denk je, hoe is het mogelijk, hè? Als je van Amsterdam naar Utrecht rijdt over de A2. Hè? Dat is een biljartlaken. Er zit gewoon één bobbel in van een sloot die er vroeger was, maar dat is het dan ook wel. Ja, wat wil je daarmee zeggen?
Dat de weg gewoon goed is en dat betalen we met z'n allen. Dat we de boel in het algemeen goed voor elkaar hebben. Maar dat dan naar mijn idee al te veel geklunst is aan zogenaamde nuttige bezuinigingen door de kabinetten van de afgelopen 20 jaar. Maar ben je dan tegen bezuinigingen? Nou, ik ben niet tegen alle bezuinigingen. Ik zou ze graag stuk voor stuk graag willen bekijken. Maar bijvoorbeeld, ik vind het opheffen van de sociale werkplaatsen, dat vind ik een soort van sociale misdaad. Ja. Ik vond de vermarkting van de thuiszorg vond ik een schandelijke operatie. Maar we kunnen toch niet geld blijven uitgeven? Dat kun je thuis toch ook niet doen? Je kunt toch niet zeggen, ik koop maar alles en ik geef... Dat is het een van de bekendste foutjes, niet waar. Iedereen die economie studeert, die heeft economie 101. En daar wordt hem uitgelegd dat de overheid een totaal ander soort van financiële positie heeft dan mensen thuis met het huishoudboekje. Hè? De overheid kan schulden maken. Sterker nog, de overheid kan zelfs verdienen aan schulden. En Nederland gaat nu op grote schaal geld lenen op de kapitaalmarkten. En met een beetje goede wil moeten mensen betalen om het voorrecht aan Nederland iets te mogen lenen. Okay. Maar goed, het is natuurlijk ook zo, als op een gegeven moment, we hebben nu een lage rente, dus nu kan dat. Stel dat er rente, negatieve rente dit. Hè? Exact, maar stel als die rente weer een keer gaat stijgen, het is niet op dit moment realistisch dat gebeurt. Nu moet je het vastleggen, nu kun je dus hartstikke goedkoop geld lenen. Het gekke is dat ik het niet kan. Hè? Nee. Als ik zeg van nou, ik wil al een miljoen lenen. Nee, dat krijg ik niet. Nee. Daar ga ik geen geld aan. Maar goed, er wordt ook gezegd door economen, als die rente dan een keer stijgt, dan hebben we collectief een probleem met z'n allen. Nee, helemaal niet. Dat zeggen ze, dat is allemaal lulkoekerij. Nou, serieuze economen, dat is wel wat het economen oude stijl, maar neem Koen Teulings of anderen. Die kunnen je haar fijn uitleggen dat we niet te veel geld uitgeven, maar dat we eigenlijk al jarenlang te weinig geld uit hebben gegeven. Investeer nu. Steek geld in het onderwijs, wat ook bezig is om te verrafelen. Maar hoe zie jij dan de verhouding tussen wat je uitgeeft en waar je me zegt van oké, dat is misschien niet nodig, daar bezuinigen we? Nou, dat met name op voor het rendement op lange termijn. Uit alle onderzoek blijkt, als je geld in je onderwijssysteem steekt, dan heeft dat rendement op lange termijn. Ja, oké. En waar zou bezuinigd moeten worden of kunnen worden? Ik vind bijvoorbeeld niet noodzakelijk om weer alsnog meer geld te gaan uitgeven aan Defensie. Want dan wil ik graag eerst weten, maak jouw koekje trouwens? Ja, natuurlijk. Ja. Ik zit er als maar naar de verrekte koekje te kijken. Ik heb ook nog een citroen als je wil. Nee, dat vind ik wat minder. Mensen vinden mij vaak citroenachtig, maar ik ben geen citroeneter. Zo is het ook weer niet. Je moet naar rendement op lange termijn kijken. Mocht er meer geld naar Defensie gaan, ik geloof in de nieuwe begroting toch wel weer wat extra. Dan wil ik toch langzamerhand wel eens dolgraag weten wat we daar precies mee gaan doen en door wie of wat wij precies bedreigd worden. Worden we bedreigd door immigratie die niet gestopt kan worden aan de grenzen van de EU? Maar dat is digitaal natuurlijk. Worden we bedreigd door Russische hackers? Als je Russische hackers onze belangrijkste bedreiging zijn, dan moet je geen geld steken in nieuwe panzerwagens. Want daar zijn hackers helemaal niet in geïnteresseerd. Nee. Dus ja, dat zou ik al allemaal. Ik wil altijd wel graag weten, wat gaan we dan precies doen met de geld? Ja, ik las een interview met volgens mij de scheidend Britse ambassadeur hier in Nederland. En die zei van, we moeten inderdaad weinig aan defensie wordt er uitgegeven, relatief gezien. Ja. Daar moet Nederland voorzichtig mee zijn. Want waarom? Mag ik dat eens weten? Dat kan gevaarlijk worden op termijn als je daarin naar kijkt. Mag ik eens weten waarom? Nou, heeft hij dat ook uitgelegd? Nou, hij noemde onder andere natuurlijk de dreiging, die misschien nu niet meteen zichtbaar is en voelbaar is, maar neem bijvoorbeeld in China. Je dacht dat de Chinese panzerdivisies via die spoorlijn in Rotterdam uitstappen en naar Nederland gaan veroveren. Misschien niet de fysieke dreiging. Er is geen dreiging. Directe militaire bedreiging van West-Europa door China. Als er al überhaupt sprake is van een Chinese militaire dreiging, betreft dat de Chinese zee. En dat is op zichzelf wel een interessant probleem. Hoeveel willen de Amerikanen daar tegen doen, hoe weinig. Maar dat betreft ons West-Europeanen staan daar volledig buiten. Nee, maar misschien heb je een ouderwetse opvatting van defensie, namelijk met geweren en tanks en pistolen. Ik denk dat hij misschien meer doelt op de digitale dreiging. Hè, de AI, de volgende oorlog wordt niet gevoerd fysiek, maar digitaal. Tell me, net als die lulkoekerij over die zelfbesturende auto's die aan de lopende band mensen doodrijden in Californië. Nee. Artificial intelligence is allemaal heel interessant, maar is een vrij beheersbare zaak. Hè. Maar als je als ze echt lastig worden, trek je de stekker eruit. Ja, maar volgens mij is het zo simpel niet. Nou, vrij simpel. Dat is allemaal dan een beetje de zaterdagbijlagers van de kranten. Hè. Ja, maar als je neem ASML. Een heel mooi bedrijf volgens mij wat we in dit land hebben. In Veldhoven. Dat wil graag exporteren naar China, maar dat mag niet van de Amerikanen. Juist, dat is die zeg maar, die ik zeg even simpel. Laten die Amerikanen toch god beter niet mee bemoeien, zou ik zeggen.
Ja. Maar ze zeggen, als dat apparaat geleverd wordt aan China, dan maken ze daar dus chips mee die gebruikt worden om ons vervolgens weer mee aan te vallen. Ik zeg het even heel simpel. Nou, aan te vallen, maar hoe zouden die Chinezen ons gaan aanvallen dan? Nou ja, omdat natuurlijk, er wordt gezegd... Dat ze dan een vliegtuig verschijnt met een bom op Veldhoven gooit of zo. Nee, maar ze jatten natuurlijk die ideeën om daar zelf beter ja, mee te worden. Ja, dat doen ze ongetwijfeld. De wereldgeschiedenis is vol van jatters van landen namelijk die een achterstand moeten inhalen. En daar kunnen wij namelijk wel heel goed iets aan doen door zelf op hetzelfde niveau mee te kunnen komen. Nederland heeft internationaal op punt van research en wetenschappelijk onderzoek, eigenlijk zeker gezien het feit hoe kort dat gehouden wordt door die stomme Nederlandse regering op dit punt, een prima reputatie, daar is niks mis mee. Er wordt in Delft hartstikke interessant onderzoek gedaan. Misschien wel, er studeren trouwens massa's studenten in China. Hè? Ja. Oké, dus defensie is een punt waarvan je zegt, daar zou op bezuinigd kunnen of daar kan kritisch zijn. Nee, niet meer dan, want er wordt alles maar gezegd dat je er 2% van bruto producten in moet steken. Dan zeg ik, nou ja, dat is voor mij, dat vind ik verder best, maar dan wil ik eerst heel graag gedetailleerd weten wat we daarmee gaan doen met dat geld. 2% van Nederlands bruto product, dan zit je toch al heel gauw op ergens tussen de 16 en 20 miljard euro. Ja. Ja. Hoe weeg je dit onderwerp bij de volgende verkiezingen? Er wordt nu natuurlijk door corona gezegd, zorg, dat is het thema. In feite valt dit ook een beetje onder zorg. Is hier voldoende aandacht voor op geluk in combinatie met belastingdruk? Nee. Verkiezingen gaan altijd over de verkeerde onderwerpen. Ik bedoel, je weet hoe het is. Ja. Je kon het al zien natuurlijk bij de Kamerdebatten. Het zal zoals gewoonlijk weer over immigratie gaan. Een totaal non-issue naar mijn idee. Oké, dus je hebt de hoop al opgegeven, begrijp ik. Ik heb de hoop opgegeven dat er tijdens verkiezingen een serieus, door een groot deel van de bevolking gevolgd debat zal worden gehouden over de wezenlijke zaken die voor de komende regeringen aan de orde zijn. Ja, daar heb ik heel weinig fiducie in. Dat is vooral ook omdat een hoop essentialia in feite zaken zijn voor specialisten. Maar we moeten het. Er komt een nieuw pensioenstelsel, althans de hoofdlijnen daarvan zijn vastgesteld. En dat moet uitgewerkt worden. Dat zijn allemaal onderwerpen die ga jij ook niet lezen in de krant, kan ik je verzekeren. Hè? Nee. Het zijn allemaal van die stukken waarbij de meeste mensen de eerste alinea lezen en denken, oh jee. Hè, hoe zit het met, daar ben ik goddomme haar naam vergeten, het meisje wat zo stom was geweest om te zeggen dat ze tegen de coronamaatregelen Femke Louise. Ja, precies. Ja, ik doe niet meer mee. Ja, dus ik denk dat de meeste Nederlanders qua intelligentieniveau op het niveau van Femke Louise opereren. Je schrijft het trouwens met een A, maar je zegt gewoon Femke. Oh, dat wist ik niet. Ja, dus... Vandaar ook dat ze zei free the people. Ja. Ja, waarom ze dat zei, dat begreep ik ook niet. Ja. Hè? Ik zou zeggen, bevrijd het volk of waarom free the people? Heb je haar gezien bij Jinek? Nee joh, ik kijk helemaal niet naar die shows. Okay. Dat is zonde van je tijd, echt waar. Ze heeft er zijn weinig media, sorry dat ik het zeggen moet. Ik doe zelf aan televisie, vind ik heel leuk om te doen. Maar televisie is geen informatief medium. Als je iets wil weten, moet je een krant lezen. Sterker nog, als je iets wil weten, moet je serieuze tijdschriften en boeken lezen. Ja. Dan leer je wat. Maar Femke heeft het filmpje inmiddels weer verwijderd en ze heeft gezegd dat ze spijt heeft. Nou ja, dat geeft al aan dat ze in eerste instantie totaal niet had nagedacht over die stomzinnigheden. Het is van een, nou ja, je kunt het ook vermakelijk vinden, maar een infantiel niveau waar je echt niet van terug hebt. Nee, dat was ook een beetje het sentiment volgens mij wel in het land, dat veel mensen het een domme reactie vonden. Ja, ze heeft dat zelf kennelijk ook wel doorgekregen, hè, dat de tante heeft opgebeld, Femke, wat doe je nou toch, hè? Je weet toch dat ome Wim aan de corona is overleden, hè? Dit kan toch niet? Nou, ze noemde nog het voorbeeld van haar stiefvader volgens mij. Die is piloot en die kon niet vliegen. En ze zegt, ik wil een punt maken, namelijk, ja, corona is heel erg. Ze zei ook, ik heb respect voor corona. Daarmee bedoelde ze voor alles, voor alle mensen in de zorg, et cetera. Is wel geestig allemaal. Maar ze zegt, mijn pa zit ook thuis en heel veel artiesten zitten thuis. En daar moet wat meer aandacht voor komen vanuit het kabinet. Ik vertaal het even. Ik moet zeggen dat natuurlijk voor de creatieve sector. Waar zij ook inactief is, hè? Ja, nou begreep ik dat ze 18.000 euro had opgestreken om reclame voor de coronamaatregelen te maken. Ja, dat is wel vrij eigenaar. Nou ja, zie, ik word er echt lacherig van. Ja. Hey, nog eventjes over de belastingen, want je hoort geluiden nu dat natuurlijk op termijn we weer meer belasting gaan betalen om alles wat nu uitgegeven is. Hè, dat hoeft helemaal niet. Nee? Nee, de kosten van wat we nu gaan lenen, die zijn minimaal. Dus ik wil, waarom zouden we? Okay. En een beetje iets hogere staatsschuld, dat kan helemaal geen kwaad hoor. Nee.
Bel Koen Teulings. Misschien moet je ook eens zo'n podcastje met Koen Teulings maken. Een hele originele econoom. Die in de tijd al regelmatig, toen hij nog directeur van het planbureau was, regelmatig herrie met het kabinet had. Wat denk aan die achterlijke bezuinigingspolitiek in 2010, 2011. Echt schandelijk wat toen gedaan is. Dus ga een keer een gesprekje met Koen. Goed, die kan het beter uitleggen dan ik. Ja, maar nog één punt aanstippen. Het feit dat de overheid nu geld uitgeeft om bedrijven overeind te houden, valt volgens mij ook in het rijtje waarvan jij zegt, daarmee mogen we ons gelukkig prijzen dat dat gebeurt. Dat zou ik wel zeggen, ja. Daarmee mogen we ons gelukkig prijzen. Maar in andere landen gebeurt het ook, hè? Zeker, en daar is ook niks tegen. Want de schade kan, als je dus niks betaalt en die bedrijven gaan allemaal failliet en moet iedereen ontslaan, ten eerste kost je dat ook geld. Ja. Want namelijk in werkloosheidsuitkeringen vanzelfsprekend. En allerlei andere mogelijke bijkomende kosten. Dus het is niet zo dat als je het niet doet, dat je dan helemaal niks hoeft uit te geven. Zo zit de wereld niet in elkaar. En ik denk dat de schade, zou ik zeggen, in de samenleving minder is als je probeert ze enige tijd overeind te houden. Omdat we allemaal natuurlijk hopen dat toch met vaccin een soort van normalisatie zou kunnen plaatsvinden. Je stut totdat inderdaad het vaccin er is. Ja. En dan nog denk ik dat vooral bij hele kleine bedrijfjes, leuke kleine initiatieven, dat er toch wel ook in de haarvaten van de samenleving schade ontstaat door dat coronagedoe. Ja, dat denk ik wel. Ja, ja. Hey Maarten, conclusie wat betreft belastingen en het geluk. Want ik kan me ook voorstellen dat mensen zeggen, nou, ik ben nog niet helemaal overtuigd. Kun je nog één keer in een paar zinnen uitleggen waarom het goed is dat we zo veel belasting betalen en dat we er ook aan moeten denken als we die blauwe envelop weer een keer krijgen? Ja, ga nou eens uit van een situatie waarin de overheid in feite geen enkele sociale taak vervult. 0,0. Zelfs de Verenigde Staten hebben niet zo'n verschrikkelijk systeem als dat, maar het is 0,0. Bijvoorbeeld ook de straatverlichting niet. Dat betekent dat zelfs de straatverlichting, dat je er moet betalen voor die lantaarn, persoonlijk moet betalen voor de lantaarnpaal die bij jou voor de deur staat. Dat doe je nu ook, maar via een systeem wat iets ingewikkelder in elkaar zit dan dat je het als persoonlijke kosten moet zien. Het gaat eigenlijk om de grote levensrisico's. Kijk, zolang je een heel prettig bestaan hebt, je wordt niet ziek en je kinderen worden ook niet ziek en je dak waait niet van het huis bij een orkaan en zo kunnen we nog een paar dingetjes verzinnen, kun je misschien heel tevreden leven. Maar nu, denk aan de grote risico's van het leven die je ook kunt lopen. Dan is het wel fijn als die in principe door de overheid worden afgedekt. Of dat je bijvoorbeeld voor bepaalde dingen die je niet zo makkelijk zelf kunt betalen, dat je daar een subsidie voor krijgt, mits dat wel iets is wat ook interessant is voor de samenleving als geheel en niet alleen maar persoonlijk voor jou interessant is. Kijk, het gaat erom dat belasting, er is niets tegen belastingen. Je hebt in Amerika die hele discussie gehad van die godvergeten miljardairs die zeiden van ja, belasting is diefstal. Want ik heb het allemaal zelf gedaan. En toen heeft Obama nog zo'n voortreffelijke redenvoering gehouden en zei van nee, dat hebben jullie helemaal niet zelf gedaan. Er is een onderwijssysteem, dat is in principe door de overheid opgezet en wordt in principe door de overheid gefinancierd. Je hebt met je auto over wegen gereden die ook door de overheid zijn gefinancierd. Je hebt een communicatiesysteem wat in principe althans door de overheid gesubsidieerd is of waarvoor de overheid de eerste initiële stoot heeft enzovoort. Ja. Je leeft in een complexe samenleving waar in feite allerlei zaken door een directieve en goed functionerende overheid moeten worden ondernomen. Sterker nog, onze dominante partij, de VVD, die een kwart eeuw antipropaganda tegen de overheid heeft gemaakt, is plotseling, het is een verrassende en heel merkwaardige ontwikkeling, tot het inzicht gekomen dat dat allemaal niet zo verstandig is geweest. Nee. Dat de verrafeling van de uitvoerende taken of uitvoerende diensten van de overheid, dat een vervelend probleem is geworden. Dat hebben ze zelf gedaan. De problemen waar we mee worstelen, of dat nu die toeslagen zijn of andere, zijn allemaal dingen die ontstaan zijn door het onjuist nemen van onjuiste beslissingen. Maar vind je de VVD dan op dat gebied hypocriet? Nou, ze zouden misschien wel eens hun excuses kunnen aanbieden voor het feit dat ze ons 25 jaar lang by the nose rondgeleid hebben, terwijl ze het niet bij het rechte eind hadden. En tal van mensen heel samenhangende en relevante kritiek op dat beleid gehad hebben, zonder dat het effect had. Maar je mag er ook wel van mening. Ik vind het nog steeds hoogst betreurenswaardig dat de PvdA 5 jaar lang in een kabinet met de VVD gezeten heeft.
en daarbij een groot deel van zijn sociale principes systematisch verraaien heeft. Maar je mag toch ook wel als politieke partij van gedachten veranderen door de situatie die in de wereld ontstaat? Ik juich het van harte toe, maar excuses zouden leuk zijn, omdat het dan ook een beetje duidelijk wordt dat ze niet altijd deze ideeën hebben verdedigd. Integendeel, dat zij natuurlijk horen tot dat brede deel van de politiek die in feite, zeg maar rustig sinds de late jaren 70, vanaf het begin van de jaren 80, steeds beweerd hebben dat de overheid niet de oplossing van het probleem is, maar dat de overheid zelf het probleem is. Ja. Hoe minder overheid, hoe beter. Ja. En nu weten we ondertussen, hoe minder overheid, hoe beter, dat is helemaal niet wat je wil. Hm. Kijk naar de Verenigde Staten. Hè? Ja. Failed state. Ik vind wel, precies, dat is een mooi punt. En wat inderdaad wel goed is dat je aangeeft, stel je eens voor dat er inderdaad helemaal geen overheid is en hoe de wereld er dan uitziet. Ja, ik denk dat we ons dat niet vaak genoeg realiseren. Dat is de strijd van allen tegen allen. Ja. Hey, er is nog één vraag die kwam wat later binnen en dat was door iets wat Wilfred Gené volgens mij geroepen heeft bij Veronica. Die heeft dan een radioprogramma en dat ging over... het is misschien een beetje een gekke overgang, maar jouw wasgewoonte. En daar kwam ook nog een vraag over binnen bij de post. Ja, ja. Die had iets geroepen van de frequentie van de mate van wassen bij jou. Dus hij zegt van de mate was zich niet iedere dag. Ik heb het al 100 keer uitgelegd, dit punt. Hey, het is in Nederland merkwaardigerwijs, een enorme culturele transformatie heeft zich voltrokken. Is het normaal om elke ochtend 70 liter verwarmd water over je lijf te laten lopen. Omdat dat fris zou zijn of nuttig of gezond of de manier om wakker te worden, weet ik veel wat het precies is. Maar dat is helemaal niet goed voor je. Dat gewas, daarmee worden allerlei natuurlijke defensies van het lichaam, die worden daarmee weggewassen. Maar het is wel fris. Maar het gaat niet om fris, het gaat om gezond. Hè? Je hoeft niet de hele dag naar vaat te ruiken, want dat is ook vrij vervelend voor de mensen die je tegenkomt, die bijvoorbeeld vaar helemaal niet lekker vinden ruiken. Nee, vergeet niet dat de hele Nederlandse bevolking, voordat we de douche hadden, want dat is een relatief recente verworvenheid van onze cultuur, overigens een enorme energievreter, by the way, wasten wij ons gewoon aan een wastafel en dan waste je die onderdelen van het lichaam die, zoals je weet, de reuk, de geur veroorzaken, dus de oksels en het kruis enzovoort. En af en toe kun je ook de rest ook een keertje meenemen. Ik heb dat ooit besproken met een deskundige. Die zei, nee, dat is volkomen juist. Dat kun je veel beter doen, want dat is ook een stimulans voor het immuunsysteem. Dus en dat is de manier waarop jij het doet? Je hebt nu al meerdere malen heb je langdurig met mij gesproken. Is het nu zo dat toen je thuis kwam dat je tegen je partner zei, het is een leuke man die verrossen, maar jezus, die man die stinkt werkelijk. Nee, we zitten het natuurlijk lijkt wel een zieke egel. Nee, dat is niet het geval. Nee, dat is helemaal we niet zitten zo. Wel op 1,5 meter, dus ik zit niet heel dichtbij. Maar als het echt een beetje walmt, dan zou je dat wel gemerkt hebben. Dat is waar. Maar dat is dus de manier waarop jij dat doet? Ja, zo doe ik dat, ja. En hoe vaak ga je dan, heb je wel een douche in huis? Ja, zeker, we hebben een douche. En ga je daar wel eens onder? Ja, een enkele maal, maar eigenlijk, ik minimaliseer dat. En ga je liever in bad? Nee, dat vind ik nog erger. Want dan moet ik denken aan water en zwemmen en zo. Ik heb niks met water. Ik heb feitelijk watervrees, daar komt het op neer. Oké. Goed, nou, dus deze vraag ook beantwoord. Nou ja, het gek is dat heb ik ooit, heb ik in een interview, ik geloof tegen opzij gezegd, dat het, hoe dat dit bij mij in elkaar zat, met alle uitleg van dien. Vraag het aan deskundigen, die zullen direct bevestigen dat ik groot gelijk heb. En dat blijft dus maar rondzoomen, want dat is ook voor al die critici op het internet, is dat ook een heel fijn gegeven. Niet alleen is hij links, maar hij stinkt. He, nou, dat die combinatie, dat je links, kijk, dat je rechts bent en stinkt, dat kunnen we nog eventueel vergeven. Maar dat je links bent en stinkt, dat is echt, that's the limit. He. Free the people. Dat is een mooie afsluiting, Maarten. Dank voor het gesprek. Is de wereld gek geworden.nl. Daar staat meer informatie. En als je vragen hebt naar aanleiding van deze podcast, dit gesprek, dan laat ze achter in de comments. Dat kan bij de podcast. Je kunt ook sterren uitdelen. Volgens mij 1 tot en met 5. Naar aanleiding van dit gesprek, wat je ervan vindt. En je mag ook altijd een recensie schrijven, zodat je dit misschien kunt aanraden aan andere mensen. Maar niet anoniem. Anonieme vragen worden niet meer beantwoord. Oké, ik ben het bij deze afgesproken. Dankjewel, ik wens je een hele... Ga je nog iets leuks doen vandaag? Nee, ik ga zitten lezen. Oké. Veel plezier. Dankjewel.